Dit willen ze zien in Wiekel, mierskip. Om dat varkenoor te krijgen komt er een speciale smoele morren. Wij vonden dat de verbinding, ik wil in het dorp als Wiekel werd dat terug komen zo. Dus we zijn wat zo leuk wezen dat we alle Wiekelers op een foto krijgen, een tegeltje van maatje litten, het gebouw is krijgt hartstikke mooi opknapt en daar een mooie tegelwand van de maatje van alle smoelen van Wiekel. Alle 610 wenners van het dorp krijgen een tegeltje onder morgen in het dorpshuis, zei ze het plan. We zijn van nou, als wij iedereen hier in Wiekel op die foto hebben willen, kunnen we er misschien een heel soort activiteiten omheen organiseren. De Sinterklaasje wordt realiseren door een speciale inzamelactie. 24 uur lang wordt er door verschillende bands en korpsen muziek maken in het dorpshuis. De hele nacht is de toon, dat weet ik het thema, de toon houdt on. En die is tot een nota, als er geen stukje muziek is, dan houdt hij in de toon on. Klopt. Naast de muziek zijn er orenactiviteiten. Van de morgen kunnen de inwoners van het dorp aanschouwen voor een moaasbrochtje. En het is een extra feestelijke dag voor de Wiekelers, want Olympiër Marit Leenstra, die uit Wiekel komt, wordt joen huldigen. Nou, ze komt natuurlijk het langs voor op die foto, want zij heeft natuurlijk zeker op die smoele morgen. Maar we komen haar uniek huldigen om zij te horen.